Hoi allemaal, wij zijn de familie Groen, ook wel de Groentjes en welkom in deze zeer bijzondere vlog. En deze bijzondere vlog is natuurlijk de verjaardagsvlog van Myrthe. Yay! Want in deze vlog vieren we haar 8e verjaardag samen met jullie. Hoe? Dat zie je zelf wel. Zo, lieve dames en heren. Ik ga nu echt beginnen met vlaggetjes. Ik begin met deze supermooie gehaakte vlaggenlijn. Door een, ik weet dat het inderdaad door een dagbesteding helemaal gehaakt is. Super tof. En daar ga ik in ieder geval alle gehaakte en stoffen vlaggetjes aanhangen. En kijk maar gewoon mee. Dat zien jullie vanzelf wel. En als het goed is, hoop ik dat bijna alle vlaggetjes wel even in beeld komen in deze vlog. Is het niet nu, dan is het wel op Myrthe's verjaardag natuurlijk als de vlaggen hangen. Oké, ik heb Down the Road aanstaan op NPO. Heerlijk programma is dat. Het komt pas in juni of zo, dus ik kijk het vooruit. Maar kijk mensen, ik ben bezig hoor met de vlaggenlijn. Dit zijn met alle gehaakte vlaggen. En echt zo tof. En hier staat bijvoorbeeld Myrthe's naam. Kijk. Oh. Deze kant op, kijk. Staat Myrthe's naam op al die gehaakte vlaggen van vrienden, familie. Ik ga eerst alle gehaakte vlag en dan alle stoffen vlag hier aan hangen, zoveel mogelijk. En we kijken hoe ver we komen, maar dit is wel zo tof, jongens en meisjes. Dames en heren, een slinger 1 met gehaakte en een paar filten en nog een klein gehaakte en nog een filten. Slinger is af. Dit zijn nog allemaal stoffen slingers. Enkel die ga ik nog aan een draad bevestigen en aan elkaar knopen, denk ik. En dan hebben we nog alle papieren. Maar die papieren denk ik dat ik die voornamelijk op het laatst doe. Dat ik hier dingen ga spannen en daar met knijpers erop ga. Maar dat ga ik morgen pas doen. Oké, zondagavond. Ik heb al deze vlaggetjes hier voor bijna allemaal aan elkaar zitten. Bij de papieren vlaggetjes daar ga ik in ieder geval eerst lijnen spannen. Auw. Sorry, ja, ik had me van de week verbrand hier. Hoe? Ja, dat was onhandig. Soep en weet ik wat. Maar de papieren vlaggetjes, die ga ik eerst lijnen voorspannen en die man met knijpers ophangen, denk ik. Maar ik ga ook een taart maken voor Myrthe's verjaardag. En daarvoor heb ik van de week geshopt bij deluxetaartenshop.nl. Deze hele doos vol. En ik zie ook dat deze batterijen bijna vol zijn. Dat is niet handig. Leeg zijn. Maar goed, ik kijk even tot hoe ver komt. En anders moet ik toch maar even wachten. En dit is wat ik ga gebruiken voor Myrthe's taart. Biscuitdeeg. Kleurtjes melt. Ik heb voor mezelf een nieuwe kleurstoffen gehaald. Iets met unicorns en een regenboog. Dus... ja, jullie gaan wel zien wat het gaat worden. Het is vandaag 4 mei en de dag voor Myrthe's verjaardag. Ik ga zo cakeys, althans cake, de mix maken voor de taart. Ik heb hier wat dingen neergelegd. Hier ga ik steeds laagje voor laagje in bakken. Hier komen alle laagjes in met de kleurstoffen, 6 kleurtjes. En dit is de bakmix die ik daarvoor ga gebruiken. Het ziet er goed en fluffy uit, de biscuitdeeg. En deze heb ik ook klaarstaan. 6 kleurtjes. Rood, oranje, geel, groen, blauw, paars. Alleen de oranje moet ik dus even 2 kleuren mengen. En de rest heb ik dus alles voor in huis. Zo, volgens mij heb ik het aardig eerlijk verdeeld. Ja, de bakjes... de ene bak lijkt meer in te zitten dan de ander. Maar dat komt omdat die bak dan bijvoorbeeld weer groter is dan de ander. Dus volgens mij klopt het aardig. Ik hoop dat het ook genoeg is en het allemaal lukt. Maar goed, dat gaan we zien. Nou, alle kleurtjes zijn klaar voor de regenboogtaart. Er zit er 1 hier in de oven, de rood. Ik ben nu een beetje rozig, maar dat komt wel goed. Kijk, die is denk ik bijna klaar. Ja, gaan we even kijken of die goed is. Heren, de ene laatste laag van de taart staat erin. En dat is de kleur blauw. Nog 1 minuutje is hij klaar. Hier liggen alvast wat lagen. En dan nog de paars.
En ik ben alvast een beetje begonnen met versieren, anders ga ik het allemaal niet redden. En kijk, hier hangt al wat, dames en heren. Herken je jouw vlaggetje al? Of misschien nog niet? Maar ik heb hier ook al een touw gespannen helemaal, zo. Dus komt vast goed. Zo, kijk. En ik heb hier ook het vlaggetje zo opgehangen. Hier, daar. Jazeker, ik heb wel wat gevlogd vandaag. En die is leeg, maar daar komt alle verjaardagskaarten van Myrthe On aan. En Myrthe? Die hebben we al bekeken, maar die moeten daar nog. En dames en heren, hier staat de cake, de taart, maar hij is nog niet klaar. En vanavond halen we ook nog iets extra's nog op. Ja toch? Nou, we hebben al wat meer opgehangen, dames en heren. Maar we zijn er nog lang niet. Maar we willen ook morgen nog wat even in de tuin ophangen, Thijs. Zeker. Voor en achter. Dus we denken dat we de stoffen, de filten en de gehaakte vlaggetjes voor buiten. Omdat die toch wat iets meer tegen een stootje kunnen, om het zo maar even te zeggen. En alle papieren, ja, als dat gaat waaien of wat, dan waait het natuurlijk al heel snel weg. En al die gaten, dat zit allemaal aan elkaar. Wat is dat, meneer Groen? Tijd om van mijn bed op te zoeken. Zo. Mijn zak kapot. We hebben echt flink hard nog gewerkt hier. En we zijn nog niet klaar. Kijk, deze wil ik even laten zien. Heeft iemand op onze kerk gemaakt. Het pastel krijgt volgens mij echt helemaal onszelf nagetekend. Vet knap. Hier hangt van alles. Morgen zullen we ook overdag nog even kijken dan, jongens. Wat er allemaal. En dit moet nog. Ik denk dat we vanavond gaan dromen over vlaggetjes. Ja, maar het is wel leuk dromen tenminste, toch? Morgen allemaal, 5 mei. Hoera! Myrthe is jarig. We zijn nog een paar dingen aan het versieren. Maar kijk, iemand heeft of vanochtend vroeg of gisteravond deze 8 hier opgehangen. Hoe tof. Kijk, de vlag hangt uit. Net niet de eerste vlag in de straat. Nog net niet de eerste, nou wel in onze straat hier, maar kijk jongens, een deel van jullie vlaggetjes hangt hier en daar. En er komt straks nog wat op de muur. We hebben vanmorgen even de laatste dingen klaargemaakt. Want we hebben zoveel gekregen. Nou, dat was echt bijzonder. En nu gaan we natuurlijk eventjes zingen voor Myrthe en haar cadeautje geven. Ja. En dat vind je wel wat, of niet? Hey. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria. In de gloria, in de gloria, hyper de piep, hoera! Nou, je mag wel wat vrolijker kijken hoor. Je bent jarig. Nee, heb je medicijnen nog niet gehad, hè? Nee, dat is het gewoon. Dat ook. En ze moet toch, het is een beetje. Maar dat komt helemaal goed. Precies. Dat zit erbij hoor. En jij hebt al gelachen vandaag. Hier zitten de cadeaus van ons onder. We hebben het alleen niet echt ingepakt, maar dat maakt niet uit. Nee, maar dat komt. Maar het resultaat komt nog. Dus, met jou. Mooie kleren. Kijk. Dit superleuke rokje. Ja. Voor de zomer. Ja. Een lekker. Ik zal even die weghalen. Joggingvestje. Een joggingpakje een keer voor in de zomer. Bijpassend broekje. Yes. Zo moet die. En dan. En twee leuke shirtjes. Shirtjes. Kijk, happy. Die passen en bij het rokje. En bij het pakje eronder. En deze is ook leuk. Take me on a road trip. En dan zo. Ja. Maar ja, voorlopig kunnen we geen roadtrip maken meer. En dan nu. Het grote cadeau van papi en mami. Ja, eigenlijk sparen we dus voor een nieuwe grote kamer voor Myrthe.
Maar dit leek ons vast zo een vet. Voorproefje. Een soort, ja, wat is het? Niet een, ja, een lavalamp, alleen dan op een andere manier, ja, zeg maar. Ja, het is ook geen lava. Het is gewoon met belletjes erin of zo, met lucht. Het is gewoon echt transparant, gedemineraliseerd water. Ja, en, vind je nu wel leuk. En dat zijn, ja. Met jellyfishes en kleurenleds en... Ja, goed zo. Ja. Ja, vind je het leuk? Ben je blij? Ja, daar, heel goed. Wat wil je wat zeggen? Ja, wat wil je vragen dan? Wat wil je zeggen? Ga je wijzen naar je wijzen naar je cadeautje? Of naar alle vlaggetjes? Maar dan gaan we gaande vandaag allemaal langs. Dus iedereen zou zijn vlaggetje ertussen moeten gaan zien. Dat komt helemaal goed. Het wordt voor iedereen een superleuke dag. Want we gaan natuurlijk met z'n allen midden verjaardag vieren. Mirtje, hier is ook nog een vlaggetje. Ga je nou een spasme schieten? Zit het even dwars? Die kan je helemaal voelen. Ja, heel veel vlaggetjes die er zijn kan je voelen, hè? Deze is lekker groot. Voel maar. Hey, heb je visite? Heb je visite? Ja, het cadeautje ligt nog in de wipel. Precies. Het zo ja, niet, hè? Een leuk cadeautje voor je, Meerte. In het midden van ons een paar kwallen gehad. Oh. Ik had al gestuurd wat ze. Hé? Zo, mijn zwager en mijn schoonzusje komen nog even een vlag brengen. Meert. Ik ben benieuwd hoe de vier van binnen gelukt is. Ik denk het wel. Ja, maar ik kom niet door dat spoel. Nee, je moet even eerst de punt erin steken, meneer. In hoeveel keer zo? Of hoe doe je dat? Of gewoon zo? Nou, de helft is wel heel groot vandaag. Nou. Ik heb ruimte genoeg. En de taart is gelukt. Kijk dan, hoe cool. Ja, nu nog afwachten wat de smaak is, hè? Wij zitten in het testpanel van heel de groentjes bakt. Als je nu, als je nu bang wordt, ga je iets meer dan drie kleuren. Ja, het is toch altijd 7 kleuren, dan mis je toch wel wat. Ja, dit zijn er maar 6. Ga je dan iets meer? Ja, de botercrème kan je mee rekenen nog. Ik ga gewoon versproeven, hoor. Hallo, wacht. Jeetje. Gaan we het ook nog de huwelijksmanier doen? Nee, dat gaan we nooit doen. Is dat nu op de camera? Nee. Nee, je moet met gaan we nooit doen. Je moet met stokjes eten. Oh, wel lekker. Ja? Oké. Okay. Je moet er niet van praten, houdt van dit uitermate goed. Wat is dat dan, Meertje? Goedemorgen. Goedemorgen. Dankjewel. Ik heb wat meegenomen. Kijk, hè. Leuk. Een beertje. Oh. Een kaartje heb ik ook voor je gemaakt. Oh, super lief. Een stickertje en een lampje. Oh, dat is helemaal cool. Een stickertje die kan altijd. Dus ik leg hem hier. Ja. Ja, dus ik ga alsjeblieft, Meertje. Dankjewel. Gefeliciteerd. Dankjewel. Schatje. Ja, hè? Het is een leuke dag op vandaag. Nou, dat komt wel goed, hè? Gelukkig kan ik even langskomen. Ja, toch? Af en toe heb je van die melding, hè? Ja, dat hoort erbij.
Dus spannend, we hebben de volgers gevraagd om allemaal vlaggetjes te maken. Oh, echt? Door het hele huis beneden, ja. Buiten. Oh, dan heb ik nog wat voor de. Ik ga ook een stukje afzetten. Okay. Ja. Hey, boefje. Hey, een beetje. Ja, daar is die lach van jou. Oh, kijk eens. Maar weet je dat ik er ook ben gegaan? Ja, die is cool. Dat niemand bij in de buurt komt. Nee, hè? Afstand, hè, Myrthe? Afstand, hè? Even kijken of we, als we omdraaien, dat we een fotootje kan maken. Oh, dat is goed. Lachen. Dat is cool. Ja, je moest meteen lachen, jij, hè? Hey, vond je dat leuk, meisje? Hey. Kijk, moet wel even goed, hè? Met een bandana zelfs, Myrthe. Net zo spuuglap als jij. Net zo spuuglap als Myrthe. Oh ja. Ja, cool, hè? Vond je het leuk, meisje? Ja, ben je blij? Mooi zo. Myrthe, waar ben je nou? Hey. Oh, daar ben je. Je hebt post, Myrthe. En cadeautjes nog van allemaal lieve volgers. Ga eens even kijken. Ga eens even kijken wat je hebt gekregen. Komt ie, Myrthe? 1, 2. Wow. Oeh, die gaat hoog. Ik moet hem even laten zien aan jullie. Ja, er zit een kaart aan, hè? Even kijken. Kijk, nu gaan we open even kijken. Die is mooi, een meisje. Lieve Myrthe, vandaag ben je 8 jaar geworden. We zien je groeien op alle fronten, ondanks deze gekke periode. Hopen we dat je vandaag een mooie verjaardag hebt. Geniet van elkaar. Heel veel liefs. Shireen, Kim en Els. En natuurlijk al onze kinderen en partners. Je hebt de voorkant, papa, van de kaart. Oh, die is cool. Je hebt in Italië dus een handpop gehad en een kaartje. Mama kan alleen geen Italiaans, Myrthe. Maar zo vast buon compleanno. Zal wel Italiaans zijn voor. Gefeliciteerd. Jij zegt mama het goed? Ja, die is mooi. En er staat op. Lieve Myrthe, van harte gefeliciteerd. Veel liefs vanuit Rome, Italië. Van Marta Rossi Schouten. Ook jullie Sarah Matthijs, van harte gefeliciteerd met jullie meisje. Oh, wauw. Nou. Hey. We moeten nog meer cadeautjes pakken, Myrthe. Bij sommige dingen zijn de kaartjes weg, maar... Dan moet je maar even in de reactie zetten of het van jullie is. Maar deze mooie clipjes heeft Myrthe gekregen. Die mensen hebben ook een vlaggetje voor jou gemaakt. Maar het is gewoon dit kaartje. Dat wordt van, even kijken, strikkies. Strikkies. Kijk even, kijken of ik het dichtbij kan laten zien. Deze. En deze. Die past mooi bij je taart, Myrthe. Kaartje gehad. Gefeliciteerd met Myrthe de verjaardag. En speciaal voor Myrthe Diamond Painting van Frozen. Ik kijk graag naar jullie vlogs.
Volgens mij zijn we Gabrielle toen tegengekomen in de Efteling. Kijk, Myrt. Oh, dat is wel heel mooi. Hey. Wauw, die is echt heel gaaf. Ik denk dat iemand het zelf gemaakt heeft, maar ik kon even geen kaartje bij zien. Maar... Oh, dan kan Myrt hem als we gaan bakken. Schort om. Oh, die is echt cool. Oh, er valt een knuffeltje. Oh, echt heel lief. En we hebben een knuffel gehad. Ik ga dit eerst even doen, dan kan het in het doosje. Kijk, Myrtje, je hebt nog meer verjaardagsdingen gehad. Een mooie haarband. Allemaal cadeautjes. Unicorn. Oh, dat zou het toch aan hebben aan de voeten, hè? Nou, dit niet, schat. Oh, dat is net even anders. En papa en mama gefeliciteerd met jullie mooie dame. Maak er een gezellige dag van. Maar natuurlijk, hoera, het is feest. Vandaag zien we alles door een roze bril, omdat je buiten zijn zo fijn vindt. Cindy en Remco en Kids. Een vlogfeen. Ja, en dan haar bandje, superleuk. En deze staat er ook nog bij. Die is cool! Een roze bril! Ja. Kijk of we deze ook zo los krijgen. Ja, die krijgen we los. Ja. Hey. Coole bril hoor. En Myrt, hele mooie haarklipjes. Wauwie. Je bent echt een verwend. Oh. Oh. Papa. Ja. Ja, papa. Een bolletje. Nee, kijk eens wat erin zit. Allemaal hele mooie kleuren nagellak. Oh. Wauw, dat zijn echt hele mooie kleurtjes. Hele mooie. Nou, die roze en die groene hadden mooi vandaag bij je jurkje gepast. Myrtje. En niet te naar. Ja. We hebben post, althans, ja. We wisten niet dat er nog vandaag pakketjes bezorgd zouden worden, dus... Ja. Vier dingen al, volgens Mitte wist het niet. Kijk, eerst openmaken en dan zo laten zien. Ja, dat maakt niet uit. Mitte ligt even te rusten in de box. En we weten al van wie het afkomt, vermoeden we. Weet vrijwel zeker. Ja, we hebben hier duidelijk afstand en Job die is totaal in quarantaine, hij woont alleen dus... Precies. Oh, zo cool. Vind ik wel vet. Ja, die is echt leuk. 134 keer. Ja, dat had ik op het lijstje gezet ook. Vis en fruitig. Ja, die is echt te cool. Ja, dat snappen we wel. Oh, ik dacht zo. Hey, nu moet je doen ook. We kunnen mijn oren los. Alsof jij aan het bed verjaardag bent. Plop de plopping! We gaan eventjes een fotootje sturen aan. Als Mitte hem aan heeft. Ja. Precies. Dankjewel, tante Anna. En oom Bas natuurlijk.
wel eens een cadeautje binnen van opa en oma. En dat is een rolstoeljas. Ik heb nu even maar één hand, dus ik kan hem nu even niet laten zien. Maar de achterkant is open, maar hoe tof is deze zomerjas. Nou, jongens en meisjes, Mint is echt toch nog gewoon best wel verwend door alle lieve cadeautjes, kaartjes van jullie, vlaggetjes van alles en nog wat. Deze hebben we nog van vrienden gekregen ook. Een pyjama wat jullie hebben gezien. Nog een stoelend pyjama. We hadden gevraagd of mensen ook pyjama's wilden geven. Want ja, die zijn een beetje op van Mirte. Dus dat is echt super fijn. En bij een feestje hoort natuurlijk lekker eten. Dus ik ben lekker pannenkoeken aan het bakken. Tada! Pannenkoekjes, spek, kaas. Hoe tof is dat? Lekker, lekker, lekker. Dus wij gaan straks lekker eten. En de taart is ook bijna op. We hebben vanavond een lekker stukje van. En we hebben nog een cookie daar van Joe. Zijn lieve vriend van Cheat Cookies. Linkje in de beschrijving. En wat de rest van de avond, we gaan lekker chillen. Misschien dat we Mirtus cadeau nog even uit gaan proberen. Mirtus heeft ook nog lieve berichtjes gehad van allemaal vrienden, familie en spraakberichtjes, bel, weet ik veel, allemaal vrienden die gewoon even langskomen in de tuin op gepaste afstand. Want we hadden, nou als vrienden kwamen, dat echt ruime afstand waren. Dus top, ondanks alles top verjaardag. Nou, dames en heren, jongens en meisjes. Het is alweer het einde van deze vlog. Het is alweer 6 mei nu. De dag. After, the day after. Ja. Met zijn verjaardag. We gaan zo een nieuwe vlog starten. We willen jullie ontzettend bedanken. We willen jullie echt ontzettend bedanken. Voor alle vlaggetjes die gemaakt zijn. Maar ook alle mooie verjaardagswensen op Instagram, op Facebook, op YouTube zelfs een paar nog, ja, bij andere oude berichten. Dus we zijn echt overtroffen in hoe middels verjaardag zou worden. Dus, ja, en de kleinigheidjes die jullie ook gestuurd hebben. Ja. We weten dat er waarschijnlijk ook nog wat vlaggetjes aankomen. Omdat natuurlijk wat feestdagen tussen zaten, ook verjaardagskaartjes. We zullen vandaag nog even naar de post gaan en uiteraard in een nieuwe vlog nog even delen met jullie. Ja, uiteraard. Zeker weten. Wat hebben we nog meer te delen? Nou ja, dat we echt... Oh, jawel. Ja, we zijn vandaag op Omroep Flevoland. Nee, dat zou een nieuwe vlog delen. Toch? Wil je hem nu delen? Oké. Ja. We zijn vandaag, woensdag dus, op Omroep Flevoland. We zullen een linkje even in de beschrijving zetten. Ja. En we gingen nog even delen dat we geteld hebben. Ja. Ja. Want jullie hebben veel vlaggetjes voorbij zien komen. Als er hangen nog een paar. We hebben ze eigenlijk door de hele vlog verwerkt. Maar hoeveel vlaggetjes... Tada! En ja, dat waren er heel veel. In precies, ja, we zijn even bezig geweest met tellen. Ja, dat duurde even. En de rekenmachine hadden we ook al nodig, hoor. Maar goed, wij gaan deze vlog nu afsluiten. Dus, we wensen jullie een hele fijne dag. We hopen dat jullie dit een hele leuke verjaardagsvlog vonden. Ondanks geen visite of wat dan ook. Maar ja, dat we jullie toch even mee konden nemen. En dan zien we jullie... aankomende zaterdag of zeg maar aankomend weekend weer, want we leven natuurlijk in met de zorg van Mitte niet altijd of het zaterdag lukt. We streven er wel naar, maar beloven kunnen we nooit met Mitte's zorg. Precies. Dus, Voor nu like, deel, abonneer, weet ik veel. En een hele goede week verder toegewenst. Ja. Zien jullie snel weer. Doei. Doei.